De stichting Healthy Root, Wealthy Fruit heeft vandaag in de La Rouge Ballroom het themalied van het project Stop Vuilverbranding gelanceerd. De titel van het lied is Buur no bron you doti moro, mi baby e kisi bigi soro. Het project is bedoeld om de gemeenschap bewust te maken van de gevolgen van vuilverbranding. Bea Lachun Singh, initiatiefnemer van het project, zegt dat het verbranden van vuil in alle buurten een normaal verschijnsel is. Ze wil met het themalied op een leuke manier voorlichting geven over de schade van het verbranden van vuil. Buur no bron you doti moro wordt gezongen door scholieren van de Nieuwe Christelijke School en de zangeres Nilam Matadin. Kira faya buur, want mijn gezondheid is verzuurd. Kira faya buur, en de dokters zijn ook zo duur. Het project moet zo ver gaan dat in alle uithoeken van Suriname men bewust is van wat goed is voor je gezondheid. En dat vuil verbranden niet het goede is voor je gezondheid. Bea Lachun Singh, initiatiefneemster van het project Stop Vuilverbranding. De lounge is ook bijgewoond door milieuorganisaties, het Korps Brandweer Suriname, KBS, DNA-leden en districtscommissarissen. Het KBS is blij met het project omdat zij voorstander is van het tegengaan van vuilverbranding. De vertegenwoordiger van de brandweer, Carlo Tayyip, zegt dat er piekperiodes zijn waarbij zij per dag minstens 24 keer moeten uitrukken. Ook de verhoging van de boetes voor vuilverbranding is op de lounge ter sprake gekomen. Verbranden van vuil die leidt tot vele narigheden. Zoals de gezondheid, we verliezen heel veel van het milieu. De bodem gaat kapot en ook financieel. Financieel voor ons bij de brandweer bijvoorbeeld. Als we nu kijken dat het materieel en materiaal, zelfs het personeel, de ronde leiden. Er zijn boetes die nog nooit of zelden zijn aangepast. Vandaar dat bepaalde mensen zich niet daaraan storen en doorgaan met vuil verbranden. Carlo Tayyip, vertegenwoordiger van het Korps Brandweer Suriname, vandaag tijdens de launch van het themalied Buur no bron you doti moro, mi baby e kisi bigi soro van het project Stop Vuilverbranding.